up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arkimang, lukumang, daw deti de baka pucayu, prespari programa senang sa EPSA. Maya, pos umbijing, pamirmang, damitak alades mang odi, deta insernang, wispide, efida albina, mongo, koroni, wanika, saramaka, wispide, oktu nikeri want, niker toro taktide, de barung odi, en de tak oktu, hari yu bangi yu sturu, puko arki de prespartori, en tidem is dona nga masrafikas. So, berasa lebih wang me baru wang sweet dating o manting o bakana of neti, maar vooral de diaspora gemeenschap. Nederland, België, Amerika, maar Parijs ook toe, maar ook toe Caribisch gebied. Ala de Sranamang, de 1 miljoen Sranamang sa ay luko de programma of UNO, me baru wang sweet day. En tidak mino de nga masra gambo, tidak mino nga masra rut, dus kana mi kar furu-furu andeng masra gambo. Isabi, omdat mi gwet mek de programa nga man to. Madis na wan new one baka bulang nga mi dentak mi de tidak nga masra rut ni programa. Dat na so. En we bieden ons voor school de masra gamba wan trasan fu duti de. Des dati. Dus mga aucara programa go zoals altijd asa nasra sa EPSA. Dati. Ya masra fikas. Arkimang lukumang, isabati wan bi-delegatie voor IMF. Concernang. En isabati a kongres nang be wan bi-probleem. Fustensi monitori. En die de brok tjunu junso. Anso masarap pigas. No, klopt, masra rut. Lekfa bonfuru masabi. Ja. En isap mina skerp. Ja. Met tak va de sande. You lobe of you no lobe. Nee, maar you abif arki soms. Ja, maar in een programma die zo tak pris voor de sande. Precies. Hoe tak travas. En lekfa itake net. Mishitak 5 februari a delegatie onder leiding van mevrouw Anastasia. Ja. Voor een uit dat bord voor IMF Kasranang. En lefau sabi we a regering probeer voor charwa werk een plan uit voor meka economie gezond. Dat moeten we even vasthouden, toch? En als ma kon, als ma doa 5 de review, dan matak eigenlijk in zijn Engels dan matak, als ma kon doa audit. Ja. Isabi to audit is niets anders leki tak ako controleer uno tak sa umek afspraken of het goed wordt uitgevoerd. Isabi to. Je hoor in een afspraak. Precies. Nou, like een voorbeeld to. If je dan nga je vrouw iwan oso na nga je dan maak je ook huisregels en afspraken hoe we samen gaan leven. Yeah. Right? Okay. Maar dit is nou een biggie plaatje. Dan mi volg ding reacties sang kong uit een review rapport dat die en dan mishitak yung wan losanitaki. Ja. Wat voor mij als jonge opkomende Surinamers sa luka economie na nga wan trabril, dan mishitak wan losan as mahal kong. En als ik terug mijn eigen review even laat passeren, dan mishitak masra rut. Ja. Amorop belangrijke prespari sani na inflatiesnelheid waarmee is gedaald van 2020 gomit 2024. Ja. Natuurlijk, hou vast. Met takking over inflatie. Met takking over koopkrachtversterking. Dat is een duidelijke scheiding. Hè? Ja. Isabi, dat je shitak yung di arakere tekasan abra, dan ushitak, ube abwa inflatie in 2020 60,7%. Ja. En nu januari 2024 zijn wij dus nu 14,9% gedaald. Dat is ook mooi. Behoorlijk. Dat wil zeggen, een onafhankelijke organisatie kon en beoordelen. No? Ja. Moeten we dat serieus aannemen. Maar we terug en het is belangrijk, Masra Rut, dat mensen moeten vasthouden. Waarom ik dat zeg? Die vorige regering trekt lening naar Oppenheimer, naar een bondholder voor een rentepercentage boven de 9, 12, 14, 16%. Ja. Die UNO teka regering Abra, van president teka regering Abra, wat hebben de bondholders gezegd?
Mensen zijn vergeten, want de mij takino tak de mangwa IMF voor een programma. Na sembond holder dat sa jube teki, mek a regering dis gona tafrana IMF, saka ede. Ja. Tak, de man tak, u gaat eerst met IMF moeten dealen, dan gaat u terug bij ons komen en dan gaan we kijken of er herkort mogelijk is. Dus de mij probeert voor verdraaien zijn zodanig. Ik maak me niet meer druk, moet ik je eerlijk. Maar ik probeer mensen wel bewust te laten worden. Omdat de mam sabi tak de san no delek van de mij takasani masrarut. Ja, maar Rafikas. Asanamang. Altijd met takken. Asanamang chakoni. Dus ino kon leg uit dat je asan no boom of asan zij doet, de leningen zij tegelijk zij takkie. Ja. Sommige procent, 13% en 14%. Luko de leningen, de san zou ik no. 1%. 1%. 1%. Alleen, asan de zo, ube takken ba, tak voor de regering no beloofsma de controleren je. Ja. Asan de zo tak te man leni licentie, leni money. Ja. Amo controleren toch? Maar luko inderdaad lek van we takken no, dat is aan ik kun je ede bakato. Ja. Isap taka vorige regering 2016 corrigeer me, de man be gogba na IMF. Ja. En toen misap eta ex-president het mi tak boy FMI doorvoering. Dan afvallig of straf me af. En dus dat heeft te maken met takje elkaar. Die guts heb je niet, die integriteit had je niet, die leiderschap had je niet. Nee. En natuurlijk nu, a president is sorry dat jongen, aba integriteit dat hij drukken door. En natuurlijk is het zwaar, allemaal liever. Ja. We begrijpen dat. Ergens moet er dus ergens een mes gezet worden, broer. Wil je het gezond maken of niet? Ja. Het ligt aan je eigen integriteit. Yes, no die aan mij doen. Dat je hier een los doorzender, ik kon tak een lobabouw sani. Ja. Huh? Ja. En ik ga dat niet toelaten. Dat mag u wel weten, meneer Rutte. Ja, ik ga dat niet toelaten, like, jongen, omdat mijn shiso si akondrego. Ja? If me luku ook toe, me volg, me de tapadek, me shide sani. Als je nu ziet hoeveel bouwactiviteiten zich plaatsvinden. Ja. Maar meer sec, en moet takken toe, meer sec, je ziet de ondernemers en bouwen. Ja. Die kleine man nog misschien niet direct. Ja, noem je AHP, dan de dat de regering, na regering tori, maar zit dus aan dat ook de kleine man, als ik het zo mag zeggen, moest kunnen intrekken nu. Maar de ondernemers hadden maar bij Abdeman kapitaal, door een herkoersa bij krensaka, de man op de man plan moro. Nee, want nu was stabiel toch? Nou, we gaan nu al een jaar stabiel met 1, 2 SRD'tjes, minplutjes, maar geen grote verschillen. Nee. Geen grote verschillen. Dus de man kan plannen nu. Wat je nu ziet, ik heb een paar goede vrienden, de man die in de bouwsector, de man Temifikash. Je gaat nu zien wat er gaat gebeuren in de bouw. Weet je dat er een heel groot probleem nu is aan arbeiders in de bouwsector? Ja. Maar dat parkeer, dat is eigenlijk niet het gedeelte. Nee. Maar het gaat alleen, ik probeer u aan te wakkeren. Seka tonton even, begrijp als sanitak, het gaat nu naar de goede kant op. Ano de lek van misabi ete. A gezond huidzorg ane waka zo best. A veiligheid gedeelte no de so tapen best. Ik weet het, lek jongen van partij, pemi president, misabi. Maar het is kwestie van tijd. Ja, natuurlijk. If me go moro fara masarut, dan mishi EBS subsidie as makar kon ook toe. Ja, as maar eigenlijk, you kan give me moro dape. Nee, as maar leggen, toch dat je as aan moest moto. Want ik in een subsidie moro, en a prijs de prijs samde, dat EBS kan investeren, moro sana de machine aan de wanati, weet je toch? Maar de, dan a regering moest lukator, want ano alama abmoni, ano alama guru. Dus dat betekent dat sociaal programma moest zitten zodanig dat je hebt een potisma. En dat unut nap ne baka. Mis nap ne baka, pikas nap ne baka. Je hebt desmanati, dan ga je programma. Dus dat imko zet boom, voor desmanat nog vallen terug. Ik raad het op. Dat ik kan zet, maar het neemt een beetje tijd. Zo. Als er nog een 1, 2, 3. Je hebt zitten savri, want uiteindelijk, als maar leg uit ook, dat keer nog. If you look at a situatie na wat energie aangaat, dan zie je dat bepaalde man, en hoe beloopt dat kasani, in een programma, bepaalde man is vergeten tjira van je schrijven. 12 euro de deze van je leti. Omdat dat is een bunkobu. Als man takken. Ook toe de winkri. Als een oppo, de man is spang, dat is goedkoop. If you look at Caribisch gebied, dat is moro diri. De regering, die aanzet nu, voor leg, check dat die, en natuurlijk, erg belangrijk, het sociaal gedeelte.
Ja, precies. Nou, maar mijn volk ook toe heel belangrijk zijn als elkaar kafiseren, maar ze heeft aangegeven, dus kortom, dat zelf, dus nu wordt er al dus gesubsidieerd. Ja, Toch? ja. Dat wil zeggen dat die grote bedrijven die in Suriname zijn, die nu al miljoenen verdienen, Ja. winsten boeken, Ja. zij ook gesubsidieerd Ja. worden. Ja, dat nou zo. Begrijp je toch? Ja, dat nou zo. Zelf als elkaar, want zelfs de ambassadeposten die allemaal in Suriname zijn, Ook. die worden ook zelf gesubsidieerd. Ja. Begrijp je? Dan Ja. denk ik, hé, dat is die mindshift die eigenlijk nodig is, toch? Hé, ze heeft een terechte opmerking daar gemaakt. En dan moeten we ondersteunen. Je kan niet alledol zeggen, hé, ik ga subsidiëren. Hoe zit het daarmee? Dan gaat Chimang. Ja. Dus, if a subsidie moest schaf af, inderdaad, ligt van je takking, Sociaal. Asan moest vangen boom op Ja. naar Chimang. We Mhm. takken Chimang, maar mensen die het een beetje moeilijk hebben. hebben, ja. Isabi toch? Er Ja. moet iets aan komen. Maar geloof me, na een subsidie, ino kan go doro. Nee. Mine kon naar de ziekenhuis toe eten, Nee. maar er wordt gigantisch veel geld gepompt in subsidievormen. Ja. Ja? Ja. Daarmee tak voor bushouders, boothouders, ziekenhuizen, Waterleiding. Alla IBS. naman Tino look mo zelf bepaalde volgens mij, minstens van baku van fabriek, we zoeken even uit. Volgens mij de master zelf subsidiëren. Dus dat die. Maar goed, Nicky reis ook een beetje wordt Ja. gesubsidieerd. Noem maar op. Maar we moeten een beetje gaan afstaan. We moeten onze economie in een bedrijfsvoeringsproces inzetten. Ja. Isabi to een mindshift Charco. Ja. If alla de san dat die go internationaal, op basis van internationale olieprijs, geloof me, is een florerend land gaan we hebben, mevrouw. Ja, maar je begreep bepaalde man man begreep as anati. Of de one begreep as Oh, no, anati. Je begreep dat je bepaalde man zoet kom. Maar in een idee, aan mezelf ziet dat nee, a regering is Euroko van de. En Ja. daarom met dat je. President beloopt dat was ani. Voor satro president, abet dat je was sitting. Ja. Isabaw asana dit toch, asentro was sitting. En mi etaki, volgens mij, aan een bepaald punt ne baka. Oké. Asana was sitting fa amusde. Aha. Dat ben dat volledige zin, if you ask me. Want no am I sitting fa amde. Fa amusde toch? Precies, Ja precies. toch? Op basis Subsidie nom de moro, dape, siep de potisme, luku de to dat Ja, ja, fa amde. Ja. Hier heb je toch? klopt. En dan, je luku afveld no, afveld de taki, afveld de luku taki, jongen, sang, asane go. Dus, wo pot sani, wo jap, isap skopu de te playbal toch, de maar japi toch. Luku, daarom, lik van je tak adjap to Eh. ito. Wat tak je voorzichtig, je corrigeer me, Ja, maar ik tak je voorzichtig. corrigeer me, Luku. Ja. I ap no thing, was straight, sa I vinden plaats in Sranang. Ja. I go rechtstreeks voor kota futu van president. Ja, toch, dat met tak toch, de maar Isabi jap. to? Enigste sana sani, hij is niet goed. Ja. Maar wijs me aan, natuurlijk wat tu sanipsa, en die regering en meke sani, Ja, tuurlijk. isabi to? Ja, sa Europa. Hij liep desan meka gwa piki. Ja. Isabi to? Ja. Liep desan meka gwa onderzoek dat de rechter, you are no rechter. Nee. You are no OM. Dus je moet jezelf daar buiten houden. Ja. Ja? Ja. Dus, Wet en recht, ja. geld. Lek Dat is er. van trama, wet en recht, geld, lowe. Isabi to? Dat de president de ooit schulden, dat amusashi sama doen. Dat na maar rekening. Amateka van het na maar rekening. Maar mijn punt sama takinu, ook toen asmataki, maar dat ben wel sideline hè, Ja, ja. Asmatak ook toen tak de ambtenaren, Ja. dus ja. Ja, er zijn spookambtenaren. Ja, ambtenaren eigenlijk die geen meerwaarde leveren in een ambtelijke werkzaamheid. Zo je kan dat, maar kan een spookambtenaar. Ja, toch is minong got op woord toe dat die Nee, de ja, wordt tegen spookambtenaar. je laulo sandalek. Nee, spookambtenaar. Maar dus die geen meerwaarde hechten. Toch? De man worden op de payroll gegooid door middel van politiek en bla bla bla. De man bereikt dus aan niet. En daar gaat er, misaptak wang met Karen, er was een tender gehouden door Ja. het ministerie van Binnenlandse Zaken. Daar hou me ten Onderzoek, goede. ja. Hou me ten goede. Ik moet even weer kijken. Iets van 5000 mensen die gewoon op de payroll zitten van de... Plus minus. Toch? Ja, plus minus. En die worden dus gewoon betaald. Ja. En die drukt sowieso op de budget, toch? Van het niks doen. Voor het niks doen. Ja. Dus, meer takje voor Jaso. Natuurlijk, daarmee bedoel het totale RVM. De man trekt de man verantwoordelijkheid. Ja, maar je Sabi toch? Ja, maar zeg ik dat. If a 5000 plus minus, in op pai moro, dan money aan abrato. Tuurlijk. Dan money dat ik kan terus go naar Sociaal gedeelte. Sociaal zeker. gedeelte, desma, de poti, je hebt asmanati. Maar dan kan dit zo,
dat me, you, Ja. email die aan Sibiru Martin Auroko, Ja. da atrama dan oso, Ja. da kotak you ekis. Pot krontoli na. Yekis Sibi dusu, arki Sibi dusu yekis ito wamu, Ja. dan mandi da oso, yekis 12 dusu. Je Ja, begrijpt toch? de geval dat de. Ja, ja. Furu. You know, dus amai kis moro you, en you moest melden aan Sibiru Martin, dat je 4 daki anokang. Dus dis nog, in principe amandi da oso, moest inserv, de man tak iye toch? Ja, Iye moest tegen dat, mi faya jong, mi bijdragen no de. Dus, en juist naar de manati, ik go tapa FB, ik go schrijven wat ze hebben tijd toch? Ja, ze hebben niks te tijd, doen ze toch? hebben tijd. Ze hebben niks te doen toch? Ja, Daarom schreef president in een boom, president dat die, en, want je hebt tijd. Amandi Euroko. Amanating, want hij moet werken om zijn gezin te verzorgen. En om sabi dat keren, ik ben gewoon lati, basi op je barmi. Hier heb ik ook, ala den to dati. Maar ja, wat ik break even. Kote kwam break mas ran daw go toro. Ja. Yo, Mac. Maar biftak aan de lief. Bika ting. Tena presparisan. Bika teno mandrai. Lobi uno mambai. Wabif teki undenki. Sa wesai dat we mai. Biga yo me kunya ai. Anga wili bi we pai. Tegro tap sani e breni. Dana wisi yo pai. Bika teno mandrai. Lobi uno mambai. Wabif teki undenki. Sa wesai dat we mai. Biga yo me kunya ai. Anga wili bi we pai. Tegro tap sani e breni. Dana wisi yo pai. Alibi não há gamble, só lees na caixa tiki. Só tem coloque opo, só tem na sosso pique. Toch então probere, wins falibi happy. Mas não tem tão cansa, não lasses ref. Não sério silly, não make tem pai o yeye. Alasan na money, ma ane wiki dede. Trawai lombai wisi na nga angry berry. Ma jarusu no momento no apni tem sua pisse brede. Segi, bibi you drink. Hustle tranga, one day eu me gang. No luku trawang, you na fujeng. Masara Rut. Ja. Dus ik fam sha clip no to. Ja. Dan mi wan aksi misref ito. Mi shita ko wan loma no ting. De man wan ko in regering baka. Isabi to. Fudusang. Dus motegi eerlijk. Fudusang. De man ba import dekking voor niet eens een halve maand. No, 60 mo we chago no. Ja, mas. Dus money die na centrale bank toch. Ja, de centrale bank maar hier no, met tanta keng asena volk sabi dat a centrale bank beskatter. De man no, sabi toch? Precies. Okay. En daarom dan pot de regering ja fuchare wakamore bet. Juist. Nu is er genoeg geld opgebouwd weer in de centrale bank. Praat over meer dan een miljard. Ja. Isabi toch? Is er nu voor de dekking voor de import. Ja. Ja? Maar je ziet dat het gaat om werkperformance. Ja. Bonfuruma Enrique no after president tape uiterlijk misschien. Ja. Oh ja? Ja. De mij luku sot su amai weri, sot crossi amai weri, sa amanyang. Dat de sanda de mij go, omdat de mi ekar de sanda below the bell. Ja man. Ga af op zijn performance. Dat is. Dan moet ik wat trasani. Om een lisi. Ik kan go draai de bielen. Om een lisi ex-president ooit beko in het parlement. Omelis aman behorwa persconferentie tap en kabinet. Omelisi. A president na ala gado di amans don dape vergader na alle organisatie. Profit, non-profit, sociale groepen, vakbonden, kaarkong, bedrijven aan mijn kaart besturen, koos don koutaki. Wat zijn de problemen? Ooit dat raman bedoelen? Atraman bedoelen? Dus daarom met tegen mensen, uno trappen in de sandisi. Mensen proberen nu, meneer Kotimo voor je masraat, want no is aan me kufkafte me shi bepaalde sandi. Ja. Bepaalde man. En me shi pede man, de boom misap de man, me shi de man. De mij rigeri tap social media, trouwens, schrift babau sani. Begin in je eigen huis te kijken hoe jullie verder gaan straks. No luka man die ziet tape sani. Beoordeel, strana volk, beoordeel aan tape performance. Dat die wang. Ja. Isabi to? En dat je ziet dat je
kan de president na adis na ba charismatische gedeeltes don't drink wan biri na ngayon dansi isabi to kot om en skijn. Natuurlijk misabi wij grootste deel Suriname bestaat uit Aziatisch meer het gevoel van social project weet je mekaar is misaba sana ti. Maar iemand die een opgeleide achtergrond uit Amerika of uit Europa heeft die is right to the business dat zie je ook van de country dat na dape de mande. Begrijp je? Dus amang tama wiki manteng misaba ma agenda meshi sama itu tama wiki manteng Business. is gewoon gaan kijken hoe gaan wij Suriname daar zetten. That's it. Isabi en vele mensen no man shiasan dat in nogmaals brangasa is no make man ko bong santi in you eye no make man brainwash you. You subside you stem in 2020 gewoon tra regering voor zorgen ervoor een economie van kondre herstel. Het gaat de goede kant op. No go do babaw sani dadelijk baka 2025. Zorg ervoor dat een mandaat kon insi baka. Like Johan Fusrana met takke mek een mandaat kon baka. En zorg ervoor dat we go doro. Ja? Maar Masra Rut. Eigenlijk no actie was sani. Say wa actie mi. Misschien was safu LVV in Nikeri. Ja, maar daarom ik tak over Nikeri to omdat LVV-minister is dat pas aan die wakai to. Ja. En van daaruit awatra e pompu machine dape. Ja, de storkmachine. Dan mijn popa watra die de man de prani. Oké. Alesi. Ja. En if watra no de, dan is dat zelfs aan oostok. Alles klaar dape toch? Ja. In een mango. Dus je begrijpt dat een groep bij dape technische jongen de man kan deze technische man hoor. Alright. Want alles aan kan die kan. Maar is technisch maar no technisch. De man dape en het blijkt dat hij ager leki unos atak on mino bedape. Ager lek de machine sani want alle lesi de machine broko. De machine broko waardoor water no kan pompu via wakai gona de race area no kan. Sani man sa minister si dundu en dat me fen boom. Si dun go dape si dun ager no. Iedereen die daar is we pour dape. Wegwezen. We gaan andere mensen daar stoppen. Alright. Alleen omdat de machine dat hij wang sana gebeurt dat BP opzettelijk de mijn programmachine. No, maar dat is integriteit toch? Ja, tuurlijk. Natuurlijk, Luku. Een minister abe verantwoord toe. Ja. En if ane go boom, en we takken altijd, if ane go boom, en if je dat man is saboteur sani. No, ano tijd voor wachti. Nee. Als aan broer, handelen. Als je niet wil, maak ruimte. Minister, you do the right job. Helemaal. En met de eerste minister, en een minister tak hier no. Dat was man sa sabasani. En ja, wang hier dat bij IBS. Alright. Armand Bipat. Oké, mi jere van mami na sabama persoonlijk. Mami jere van ma. Ama sabama machine tori. Dan mate wang team. Ja. Nikeri. Ja. Technische jongens, sa de machine. Stork machine, dosri machine. Ja. Dan man goda si. Dan man bi te minister diagnospang. Binnen VVD. Me start bi, me bi start awang. Oké. Geweldig. Binnen VVD, ama start asani. A machine? No, de man de bezig naar derde machine. Die de man te meer derde machine. Derde machine, ja, de derde machine. De man start. Ik raad toch? En met dat kantoor was er eficas. Ja, maar ik kan me niet indenken. Ja. Maar denk kantoor dat Julex Sernama. Ja. Ilop Serna toch? Tuurlijk. Ala Sernama aba guts dat van ik ben een Surinamer. Sommige Sernama, ik takang de mofo. Ik hou van Suriname. Maar in een ati. Amai berekent dat je no efficace na minister dat efficace je bent minister, maar moeilijk. Maar in een moeilijke minister, je moeilijke kondre, je moet in een geval die je moeilijk de man de pran alesi. En alesi export aan oeja alesi ja toch? Dus eigenlijk na kondre is moeilijk. A kondre je pot in probleem, want dat de minister is niet goed. Meneer die minister is heel goed en sama doe ama purema ama jam meneer bipat go pot dape. Mereka masih tatori. No, maar lukuan bipat Euroka ABS. Je begrijpt toch? Ja. Dus in principe no minister melukator tak hier. Sawo doen nga bipat. Wat ama Euroka ABS. Ja. Ama je hebt de man dape. Ja. Je begrijpt als hij furu toch? Ja, tuurlijk. Dus minister. Minister melukator dati nga een bedrijf. ABS tak sawo doen natori. Wat aher groep dape amang vervang. Ja. Dan moet je andere mensen daar ja. Dus je moet mensen hebben waar je zekerheid aan hebt. Ik ben benieuwd wat de minister gaat doen. Want no, de 3 machines, ik zei 3 machines bereikbaar. Klopt. Van de 5. Ja.
Ja, betul. Ja, Want ja. kami begrijp waarom de machine maar los spesifiek tek onderdeel pot dape. Oké. Dat de tramasi va draai. Ja, oké. Dus de moet pek nu Onderdelen onderdeel kom. Aha. Voor draai a 4 wang a 5 wang ko setting. Ja, Je rijdt toch? ja, ja. Vanuit het programma die zie we tak ook toe. Mas Rafikas. Sernamang. Hoor rekening als anati. Eigenlijk in het doen next tegenover een minister. Na kondre nogmaals, na kondre je pot in probleem. Luku masara rut. Ja, Mo probeer voor doen zachte landing ja. Oké. Corrigeer me. Tiago. Mo doen zachte landing. Uh-huh. Imi ai en met tak nanga ala de minister nanga president nanga VP toe. Ja. If you Fanny and you she Ja. tak de boy is saboteer you no thing, Ja. dan moet je maar één ding doen. Ja. Im ruima puin op. Wil je de verkiezing weer doorheen gaan? Ja. Want no thing na wansa so atra gedeelte groep of met takja groep dat edu. Is voor broko a regering die si. Ja. In hemelsnaam. A vorige groep sabe de dape. Sabe aba leden, sabe aba verantwoord. Zorg ervoor dat ik wakai pompem draai. Ja. Dat ano draai en a disman doen wel. Ja. Is wel een groot verschil in Natuurlijk. denken. Ja. Mm. Groot verschil. Dat Ja. want ik fight taking. Of ik go aksama ben je een Surinamer werkelijk? Dat hij toch? Ben je werkelijk een Surinamer? Mm. Dus mijn punt voor missie, Masra Rut, alle de ministers en alle de groep, ze op de verantwoord of de massa op de verantwoord tap de man bordje, Ja. de man handel, puro sumano man, pot massa wan doa roko. En dan roko moest doen, tak a productie van kondrego, tak uchar morot dala ko insranang. Want me luku no te mishi laat zo shipsa, maar mo ko antralisi Ja, dape. takatori. Pewo takatori dat. Natuurlijk. Want Nono, Fikas, minister Nur Mohammed. Is Ai. amateu rokok terang? Ja, Ate. misschien nga bus in de buurt in no thing. Oké. Ano na nga dienstvoertuig. Amay Okay. nga bus lek Okay. rokomang Want in a Nono, veld. wat amang gua niki Albina. Albina. Isabi, de Ja. man kwa de man de bezig daar kan een ferry steiger. Ja, ja. Isabi toch? Ja, ja. En je begrijpt, voor vraag ik wat Fransie toch? Klopt. En als aan bij dat bij pchi tumsi, nou de man me kwa bi wan waardoor direct 4 voor Containers. container Dus. kan lopen. Ja, ja. Kijk, het is heel belangrijk, Rut, Ja. maar ook Sarana. In mijn hoorrekening, we zitten echt letterlijk naast Europa. Hè? Ja. Europa, Ja. euro dape. Mm. We moeten onze ondernemers, Ja. ze etek de maar initiatief. Ja. Ik go fuchar de vissen kon insranen door middel van een beetje export van groenten, van Enzovoort, rijst, van ik weet niet wat er allemaal daar gaat. Is een economische waarde voor Suriname. Ja. Daar gebeurt er ook, komt er dus arbeidsplaatsen beschikbaar. Een ondernemer dat op rokomang. Begrijp je? Ja. Dus er is een economische ontwikkeling. En goed dat de regering het heeft ingezien dat die ferry moet gemaakt worden. Ja. Ja toch? Ja. Potje moroboro, bigiboto, dat het minimaal, heel in het klein, hoeft niet direct 20 containers te gaan op basis van de volume wat je nu kan doen. Ja. Want ik weet ook nog, hou me ten goede, een van de grote bakkerijen gingen ook een brood richting die kant exporteren. Ja. Maar door een ferryprobleem de man nog godoro. Nee. Begrijp je? Ja. Dus, dan kunnen de vissen komen voor Suriname. Wat wil je nog meer? De regering het doen en verantwoord het teken verantwoord dat ook toe. Ja. En if me go moro fara masala red. Bon furumang e shi de sot san luku wakai pomp a ferry dape no thing e mekina albina haven de ma e bije bawa education center fu sani je ziet DP World de bezig naar de haven voor de oil and gas industrie. Je ziet heel veel zware economische activiteiten, maar dat gaat straks rustig voor rustig Ja. doorpenetreren, waardoor er dus arbeidsmarkt, je ziet dat asan rokode. Maar ik weet ook aan de andere kant, want los er naman no rokoyara. Dus dat hij. Ze gaan liever aan live en kletsen, tak wan los aan ng energie, herdi, het sa volk op. Ja. Dan me vraag misrefi eigenlijk, jongens er naman, liever je bijdrage mimang. Ga niet live en kletsen en doen alsof jij PG wil gaan worden of dat je jurist wil gaan worden en dat je landbouw dit ingenieur. Brada, als jij barber bent geweest, dan blijf je barber.
Ja? Natuurlijk. Of ga je zelf ontwikkelen, ga je zelf opleiden en maak je tot een jurist. Maar ga niet een echte man spelen. Dat gaat niet door de beugel hier. Ja, dus Ja? dat met de inzang was efficaas. En daarom het programma is daar. Hoe leg bepaalde ze uit. We takken de jongeren, we takken de ouderen, we takken alles namen. We leggen de bepaalde zaken uit. En in het programma is we geef ook toe aan sa regering het doet. Ja. Maar ja, ook attack de Tamara, maar misschien daar geen abigi maar het draai ja zo. Ik ga door. Abigi maar door Maak samen 5 minuten. Anoji. Anoji, Anoji. wat dan kan je ook toe. Ai, Maar kan ai. je maar Ja, tak men efficaas. ja. Dera rut ja tapu. Ja. Maar ja, wat tapu, voet die baka, maar de zo snel mogelijk baka. Ja. Maar voor zo'n tapu, dat me want takan ono. Tak jere. Isabak akonder hebi piunso no. En ofeni en we taken altijd dat jere no intrusie anu in een grond voor pranuasani. Die pranuasani dan als een gro wat groente kom, dat assentie dat die zij boji uit voor bij groente, je kan sparen voor bij wan trasani. Dus daarom vanuit dat programma die zo tak. Trusiu anu go in een grond, pranuasani, dat je dat akonder ogomorobo. En meneer Mazarut. Ja, brana sa lek fa usabi door na einde van het programma die demi doen nga masala rut, gambon nobede. Maar goed, na rut is een andere ervaring weer, maar met tak wansani. Zorg ervoor no bong doti hoor strana kring. En if strana kring dat de toeristen otak eten op konja in a kondre, is een prachtige land. Dat is zo. Ja? En van Jaso uit, we srota programma, we tapa programma baru een grantangi of na een mantem bakan of net je luka programma. Heel veel kijkplezier, maar probeer hieruit ook te leren. Isabito, sabong je teki sanobong je libjiunu, dat uneteki. Maar meest belangrijke is, sapsosi akondre di seguno. Ja? Na a welvaart van economie uwani. Me baru een grantangi, dis na masara fikash 2.0.